Wat vindt u het mooiste plekje van Zuid-Zanden? Nou, zoveel ken ik niet van Zuid-Zanden, maar ik vind hier waar we nu op dit moment zitten het leukste plekje. En waarom? Omdat het gezellig is, fijne uitbaten. Dus vandaar dat we vaak elk jaar wel een paar keer hier aankomen. Wat vindt u het mooiste plekje in Zuid-Zanden? Vooral de regio van de molen in Zuid-Zanden, die vind ik heel mooi. En waarom? Omdat het een hele mooie molen is. Ja, en de landelijke, de achtergrond van de molen is ook heel mooi. De vlakte. Wat vindt u het mooiste plekje in Zuid-Zanden? Het Dorpsplein, hè. En waarom? Omdat ik daar woon.